We zitten hier met de enige echte Subsonic. Zijn album komt eraan, Strike One. En ja, we moeten hier natuurlijk even een paar vragen over gaan stellen. Hey, veel dagen doorgebracht in de studio de afgelopen tijd. Het idee van het album ligt er al een tijdje, dus ik heb wel al heel erg kunnen verspreiden. Maar de laatste paar weken, maanden, echt heel vaak. Ja, dagen van 10 uur 's ochtends tot 3, 4 uur 's nachts. Lange werkdagen van de DJ. Lange werkdagen. Hey, Strike One, kun je er even wat meer over vertellen? Laten we beginnen met de titel. Hoe zijn jullie daar gekomen? Omdat het eerste album is, het is een soort aanval, een beetje stoer. Dat is een beetje het idee erachter, mijn eerste album. Toen komt sowieso nog wel een tweede of een derde aan. Over de tracks, kun je daar iets meer over vertellen van het album? De eerste 3, 4 tracks zijn toch redelijk euforisch. Goede melodie erin, goede kicks. En er zitten ook een paar tracks op die echt gewoon flink aan het beuken zijn. Dus het idee achter de tracks gewoon de Subsonic sound. Hard, melodieus en soms gewoon keihard. De tweede CD, ja, het is gewoon een lekkere mix-CD, dus die kan je lekker in de auto luisteren. Ik vind zelf altijd vooral chill om in de auto lekker muziek te luisteren. Dat ze gewoon gas geven in die auto. Ja, er staan een aantal samenwerkingen er op Strike One. Kun je daar iets meer over vertellen? Ik heb samengewerkt met Digital Punk alweer. Ik heb ook nog met Brennan Hart gewerkt, die plaat stond ook op zijn album, maar nu ook op mijne, Double Dare. Ja, dat is voor mij wel mijn idool. Toen ik voor de eerste keer naar Hardstyle feestjes ging en voor de eerste keer Hardstyle ging luisterde ik naar Brennan Hart. En dan x aantal jaar later zei je gewoon, zit je met hem in de studio en maak je een track. Dus dat is wel super vet. Ik heb ook nog een experimentele track, Tear Your Soul. Het begint op 128 bpm en die bouwt steeds op. En dan tot 155 en dan gaan ze beuken meteen. Hieruit hoor ik eigenlijk wel een beetje dat je van experimenteren houdt. Is dat ook eigenlijk de insteek geweest bij Strike One? Ja, eigenlijk wel. Ik heb ook een remix van Delete. Het is eigenlijk totaal niet mijn sound. Maar hij heeft echt een hele vette remix van gemaakt. Dat heel erg out of the box is. Ja, ik vind persoonlijk dat niet elke track op elkaar lijkt. Dus elke track is op andere sounds, of een ander patroontje, of andere kicks. Of, ja, in elke track zit wel iets anders. Dit is gewoon de typische Subsonic sound. Mijn muziek is eigenlijk feestmuziek. We kunnen feesten en los kunnen gaan en dat is de Subsonic sound. Nou begin je ook met een albumtour voor Strike One. Vertel eens, waar ga je allemaal naartoe? Ik begin de tour in Australië. Dus Supremacy Australië is de kick-off van mijn World Tour. En verder ga ik nog naar landen als Estland, Spanje, Duitsland, Frankrijk, België, Oostenrijk en nog wel een aantal landen die ik niet even kan opnoemen, maar het is wel een flinke World Tour wordt het. Kunnen we ook zo'n showcase verwachten in Nederland, ergens in de buurt? Op Massive Hardcore ga ik ook een showcase doen, een album showcase. Zijn er nog verdere dingen die fans kunnen verwachten? Ja, je kan alle albumtracks horen die er komen. Ook alle tracks die nog niet gedraaid zijn. Ik heb nu al 4, 5 tracks die ik nog nooit gedraaid heb. Ze zijn wel op het album, dus als je het album koopt, dan kan je ze horen. Maar ze zijn nog nergens gedraaid en die zullen denk ik ook niet tot de album showcase gedraaid worden. Dat is ook een speciale reden om naar Massive Hardcore te komen, om ze als een van de eerste te horen. Verder over je carrière, ja, het lijkt alleen nog maar harder te gaan, of niet? Er komen hele leuke dingen aan. Ik ben met andere dingen bezig. Ik ben bezig met een anthem. Daar kan ik niks over vertellen, maar die komt misschien volgend jaar. Ik denk waarschijnlijk volgend jaar. Nu even rustig aandoen, want ik heb natuurlijk veel in de studio gezeten, veel dingen randzaken omheen, dus nu even was terug. En weer de zomer vol plannen. Even voor de kijkers thuis, wanneer is Strike One eigenlijk verkrijgbaar en waar kun je deze vinden? Je kan hem pre-orderen op online op noisevision.com. Voor de hardcopy versie kan je op Noisevision en op iTunes kan je gewoon de radio edits kopen. Onderin het interview, dus hier zo, of hier zo erg. Daar staat het linkje en daarmee kan je hem bestellen of kopen. Gewoon in huis halen, die Strike One. Voor de kijkers thuis, is er nog iets wat ze echt moeten weten over Subsonic? Hou mijn social media in de gaten. Ik ga binnenkort heel veel leuke dingen bekendmaken. Die echt heel vet gaan worden. Ik kan er laatst nog niks over zeggen, maar het wordt heel vet. Stay tuned. Y'all ain't ready for this. Let's go.